Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Curaçaose minister van Justitie, Quincy Girigori, heeft gisteren in het parlement verklaard dat hij geen enkele politieke bemoeienis heeft met de zaak Schotten. MFK-staatslid Charles Cooper vroeg de minister om te kijken naar de corruptie die er volgens hem plaatsvindt bij reclassering. Daar zou er volgens Cooper alles aan worden gedaan om Schotten geen huisarrest te geven. Maar Girigori zei dat hij als minister zich niet bemoeit met de zaak van de opgesloten oud-minister-president. Eerder had de advocaat van Schotten, Lizaima da Costa Gomes, het ook al over gesjoemel rond de zaak Schotten. Morgen beslist de rechter of Schotten eerder naar huis mag. Advocaat Marije Vaders maakt zich zorgen om de situatie rond haar cliënt Sergio Francilon. Hij wordt verdacht van betrokkenheid bij de brandstichting in het belastingkantoor in augustus vorig jaar. Maar de rechter heeft op 16 oktober van dit jaar bepaald dat Francilon onder voorwaarden naar huis mag. Francilon heeft aan alle voorwaarden voldaan, zo zegt Vaders. Hij heeft geld gestort op een rekening en zijn paspoort ingeleverd. En toch mag hij nog niet naar huis. Dat ligt onder meer aan een gebrek aan enkelbanden en het lange wachten op een rapport van reclassering. De Vaders wil aandacht voor de zaak. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Enkele loslopende ezels hebben gisteren voor grote problemen gezorgd. Aan het begin van de avond liepen enkele ezels de weg op bij Heintje Kool. Een van de dieren botste daarbij frontaal tegen een auto en kwam te overlijden. De auto liep lichte schade op. Daarop werden de eigenaren van de ezels erbij geroepen, maar toen ze probeerden de beesten te vangen, renden de ezels weg en ontstond er weer een chaotische situatie op de weg. Daarbij reed een andere auto een andere ezel aan. Die ezel had nauwelijks schade van de aanrijding, de auto des te meer. Uiteindelijk moest de politie erbij aan te pas komen om de ezels van de weg te halen. De Curaçaose politie heeft gisteren 3 Venezolanen aangehouden in verband met bedreiging en mishandeling van hun huurbaas. Dat gebeurde afgelopen maandag in een huis aan de Kaya Djibi Djahoun in Jongbloed. Er zou een ruzie zijn ontstaan tussen de verdachte en het slachtoffer die daarbij ernstig gewond raakte. De ambulance heeft het slachtoffer naar het ziekenhuis gebracht voor een medische behandeling. De verdachte, een 39-jarige vrouw en 2 mannen van 19 en 20 werden gearresteerd. De vrouw mag het onderzoek in vrijheid afwachten, de mannen blijven voorlopig vastzitten. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net.
Onze kinderen hebben recht op bescherming tegen misbruik en mishandeling, dat zegt parlementariër Elsa Roosendaal. Gisteren sprak het parlement over het onderwerp en Roosendaal noemde onder meer de mogelijkheid van de introductie van een pedowatch. Een systeem waardoor moet worden voorkomen dat kinderen in de handen van pedofielen vallen. Tegelijkertijd heeft ze begrepen dat justitie meer werk wil maken van zaken tegen seksueel geweld. Ze hoopt dat het lukt en onze kinderen minder vaak slachtoffer worden van dergelijke zaken. De Nederlandse staatssecretaris Raymond Knops heeft een video gemaakt tijdens zijn bezoek aan Sint-Eustatius op 3 november. De video is te zien op de Facebookpagina van de regering van Sint-Eustatius. Hij zegt onder indruk te zijn van de vooruitgang die Sint-Eustatius heeft ondergaan in de afgelopen periode. Verder stelt hij dat het eiland bijzonder zwaar is getroffen door de coronapandemie. Daarom heeft Nederland $2 miljoen extra beschikbaar gesteld voor de overheid. Hij gaf ook aan dat de betrokkenheid van Nederland voor Sint-Eustatius zal blijven, want de bewoners van het eiland verdienen dat, aldus Knops. Tweede Kamerlid voor de Socialistische Partij Ronald van Raak wil van staatssecretaris Knops weten waarom Sint Maarten mag besluiten om de casino's tot 2 uur 's nachts open te laten. Alle andere zaken moeten voorlopig nog om middernacht sluiten. Volgens Van Raak is het besluit genomen vanwege de nauwe banden tussen de gokwereld en de politiek op Sint Maarten. Tegelijkertijd is het geen voorbeeld van goed coronabeleid. Hij wil dat het besluit van Sint Maarten wordt teruggedraaid. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.